Het is volop lente in de Hortus Botanicus. Veel planten en bloemen laten zich van hun mooiste kant zien, maar zonder publiek. Als gevolg van de coronamaatregelen is de tuin al enige tijd gesloten. Medewerker Robert Volmer is wel dagelijks in de Hortus te vinden. Hij neemt je mee op een digitale rondleiding langs enkele hoogtepunten. Zoals hier de Ginkgo biloba, en die maakt nu net zijn blad. En dat zijn nog zulke mooie, kleine, zachte blaadjes. En die worden nog veel groter, die worden iets van zo groot. Maar nu zijn ze nog zo klein en zo sappig en nog heel teer. Verderop in de Von Siebeltuin is een familielid van de boom te vinden, de bonte ginkgo. Sommige blaadjes, daarbij zijn een deel van de nerven die door dat blad lopen, die zijn wit of geel of lichtgroen. Dus dat is een mutatie in de plant. En in de natuur heeft zo'n plant daar niks aan, want dat betekent dat je niet zo groen bent als een andere plant. En dat betekent dat je niet zoveel zonne-energie kunt gebruiken. Maar in tuinen, wij vinden het mooi. De mensen vinden het mooi, dus wij houden die bomen dan in leven. Deze kastanjeboom hier aan de singel, die staat hier al 203 jaar. En hij is weer prachtig uitgelopen en hij maakt nu zelfs zijn eerste kaarsen, zoals we ze noemen, kaarsen van bloemen hier. De witte paardenkastanje, genoemd naar die mooie witte met roze bloemen. En die zijn nu allemaal aan het uitlopen, dus dat duurt niet lang meer. En dan, als je dan hier langs de singel rijdt, dan zie je die enorme groene boom staan, vol met van die prachtige witte toortsen met die witte kaarsen erop. Hier in de Chinese kruidentuin, daar duurt het altijd nog wat langer voordat er mooie dingen beginnen te verschijnen. Maar nu is het echt uit de grond aan het komen allemaal. En hier staat rabarber. En ze hebben in Engeland heb je wat je noemt de rabarber driehoek. En daar lopen de mensen dan ook alleen maar met kaarslicht, om zo geen licht te maken. Want zodra die planten licht op gaan vangen, dan worden ze groen, dan gaan ze blad maken en dan is het geen lekkere rabarber meer. En dan zeggen ze dat ze zo snel gaan groeien, die stengels, dat je ze kunt horen groeien. Chinese bieslook. Het is geen gras. Geen gras, nee. Het smaakt gewoon naar bieslook. Maar het is ietsje anders dan de bieslook die wij gewend zijn, want hij is plat en niet rond. Dit deel van de hortus waar we nu staan, dat is er pas sinds 1818. En daarvoor, nou, dan woonden er hier mensen, verderop was een begraafplaats. En we vinden dus de sporen van die oude bewoning, nou, die vinden we nog steeds terug in de bodem. En nu, omdat de nieuwe beregening is aangelegd, is er heel veel grond omgespit, dus dan komt er van alles naar boven. Zoals zo'n klein kleien pijpensteeltje. En je weet wel, die lange goudse pijpen, die kleien pijpen, die mensen vroeger rookten. Nou ja, die rookte je 1 of 2 keer of een paar keer. Dan raakte die verstopt en dan gooide je hem weg, brak hij in stukken, ging je de bodem in. Het waren de sigarettenpeuken van hun tijd. En ondanks dat ze niet schadelijk zijn voor de natuur, zijn ze niet biologisch afbreekbaar. Dus 100, 200 jaar geleden, liggen, of 100 of 200 jaar later, liggen die dingen er nog steeds. We hebben ook nog een stukje hele zure grond hier liggen. En daar groeien dan ook planten op die heel goed met zure grond, die heel goed op zure grond groeien. En eentje daarvan is natuurlijk de rhododendron. En daar hebben we een paar verschillende soorten van staan. Wilde soorten. En hier staat een prachtige witte en die is nu net op zijn hoogtepunt. Wanneer de hortus weer open gaat voor het publiek is binnenkort duidelijk. Volmer is er in ieder geval klaar voor.